je plaats. Yes, go. Full power. Bangelijk, hè? Welkom op een nieuwe vlog. Vandaag ben ik heel even met de Vanderhaal Edison 2 mogen gaan rijden. Wat is Vanderhaal? Ik kende het niet tot op het autosalon, zoals waarschijnlijk velen van jullie. Vanderhaal had een stand in de Dreamcar Hall en ze hadden twee wagens bij, een benzinewagen met deurtjes en een dak. En dan die Edison, een elektrische trike, geen dak, geen deuren. EV's worden over het algemeen nog een beetje als saai ervaren, buiten dan de extreme Tesla modellen en de Renault Twizy. Maar saai is de Edison dus zeker niet. Stel u voor, geen dak, geen deuren, oké, maar van 0 naar 100 in 4 seconden en een topsnelheid van 170 km per uur. Ik verzeker u, als je met die Edison 170 km per uur rijdt, dan heb je die passagiersstoel nodig om je ballen op te leggen, want dan zit je echt wel de man. Hij wordt ingeschreven als een motto, maar je hebt er geen helm voor nodig. Je mag er dan ook direct mee rijden met een gewoon rijbewijs. Tenzij dat je heel recent die rijbewijs hebt gehaald, dan moet je nog wel een paar uur extra bijvolgen. Vanderhaal is een Amerikaans merk, wordt gemaakt in Utah. En dit zijn echt de eerste modellen die in België of zelfs in Europa op de baan komen. De Vanderhaal is een driewieler, maar geen trike, maar een reverse trike. Wat wil zeggen dat eigenlijk de twee wielen vooraan zitten en dan één groot wiel achteraan. In het geval van de Vanderhaal wordt dit achterwiel niet aangedreven, dus alle power zit op de voorwielen. In het geval van de Edison zijn het twee elektromotoren, dus één elektromotor per wiel, die de Edison echt vooruit trekken. Dit doet natuurlijk meteen denken aan andere reverse trikes, zoals de Can-Am Spyder. Maar de Can-Am Spyder is meer een snowmobiel met wielen. En dan natuurlijk ook de Morgan Threewheeler, waar trouwens ook ooit een EV-versie van gepland is geweest, maar waarvan ik eigenlijk niet zeker weet of dat die ooit in productie is gegaan. En bij de Morgan Threewheeler loopt al die power naar het achterwiel, wat het dan natuurlijk een heel ander karakter geeft. Dat wordt eerder een driftmachientje, waar dat je bij deze Vanderhaal al moeilijker kunt driften, omdat het achterwiel er maar wat achter zwengelt. Met die power die via twee elektromotoren naar de voorwielen gaat, had ik soms wel het gevoel dat die twee motoren niet exact dezelfde power op hetzelfde moment gaven, waardoor dat die soms wat trok naar een random kant als je vol op het gas ging. En dat maakte het wel heel spannend. Vanderhaal kiest voor een aluminium chassis en werkt met ABS composite plastic bodypanels, wat geeft dat eigenlijk een heel lichtgewicht mobieltje wordt. En ook bij EV's is natuurlijk dat lichtgewicht gegeven zeer belangrijk, want dat wil zeggen dat je met dezelfde batterij verder kan rijden, sneller kan rijden. Deze wagen weegt 635 kilo en kan met een 30 kWh batterij 350 kilometer rijden. Dat is ongelooflijk. Oké, hij is wel heel lichtgewicht, maar dan moet je dan ook wel bijnemen dat je heel laag zit, dat je open zit, dat je geen deuren hebt, blootgesteld bent aan de elementen, maar ook aan de blikken en curiositeit van de medebestuurders, omstaanders. Je bent echt een attractie. Als je in de Vanderhaal rondkert, dan gaan de raampjes naar beneden en dan... Maar om te gaan flaneren of mooie toertochten mee te doen, is deze wagen echt subliem. Het is een ongelooflijke ervaring. Het is een beetje vergelijkbaar met een motorrijervaring, maar dan nog beter, want je hoeft die een helm niet op te zetten en je kunt niet omvallen. Ja, ik weet niet, ik kan niet met een motor rijden, dus ik kan dat gevoel niet echt beschrijven. Ik rij alleen met een Vespa. Dat is niet hetzelfde dan een motto, ik weet het, want ik zwaai soms naar andere motards en die doen dan van, wat? En voor de kouklemmen onder ons of voor de mensen die zoals ik bij 6 graden met dit soort wagens willen gaan rijden, is er gelukkig zetelverwarming met een simpele switch on-off. Dan naar dagdagelijks gebruiksgemak toe. Er zit een heel klein handschoenenkastje in, waar je zo net een portefeuille of een brillendoos in kwijt kan. Maar er is eigenlijk ook achter de zetels best wel een ruim compartiment om zaken weg te steken. De prijs moest ik u nog meegeven. De Edison 2 is er vanaf €55.000 en kan in België besteld worden bij Lenoir Hasselt. Ja, en waarom zou je nu zo'n wagen kopen in België? Dat is puur speelgoed. Dat is zo leuk om met deze wagen te rijden, dat gevoel van vrijheid, maar ook het gevoel van snelheid bij lagere snelheden. Dus 50 per uur, 70 per uur. Je accelereert vol naar die snelheden en je hebt het gevoel dat je 150 aan het rijden bent. Ook omdat je zo laag tegen de grond hangt. Stel je voor, je bent aan het rijden en met de hand die je buiten steekt omdat er geen deur is, kan je aan het asfalt. Dat is een heel rare ervaring.
en een verslavende ervaring, dus ik kan bij deze de Vanderhaal Edison zeker aanraden. Alvast bedankt om te kijken en ik hoop jullie weer te zien in een volgende vlog. Als je deze vlogs leuk vindt, like, subscribe, comment gerust als het iets zinnig is in de comments, dan ga ik er zeker op antwoorden. En ik zie jullie graag een volgende keer terug. Dank u wel, bye.